Voor ons als distributeur is het heel belangrijk om eigenlijk klanten te kunnen meenemen naar een fabrikant en te tonen hoe zij te werk gaan. En dan is het ook heel leuk om zo'n event te regelen en om ervoor te zorgen dat we de mensen ook kunnen laten kennismaken met onze fabrikanten en wat de fabrikant iedere dag doet. Dus het is een top evenement en wij waren super blij om hierbij te zijn. For Detnov was very important, this event, for many reasons. Belgium is among the most important markets in Europe. And as a manufacturer, always our channel is the distributor, so it was a chance to bring our installers here in our factory so they could see the core business, they could see where Detnov is heading in the future. And also, we live in Barcelona, so we wanted to create that experience. I think it was successful, so we hope they had a good memory. Ik vond het een fantastisch event. Ook sowieso al voor de mensen te bekijken achter Detnov. We hebben wel altijd Detnov, maar wie zit erachter? Wat zijn die ideeën van Detnov? En het was super om die firma te bekijken, de producten eens te zien, het proces allemaal te meemaken. En als super plus hebben we dan ook nog een keer Barcelona zelf mogen ontdekken. Dus ja, het was fantastisch. Je pense que c'était vraiment un super événement, on a été très bien accueillis ici à Barcelone. C'est toujours cool de tisser des liens avec les partenaires et de rencontrer le fabricant, voir comment ça se passe niveau usine, etc. Tout était super bien organisé, on a vraiment pris beaucoup de plaisir et on reviendra.